Yanis Mbombo, une bonne montée au jeu pour vous, célébrée par le 0-2 et cette victoire au bout du compte. Victoire insolente quand même, parce que vous avez été dominé toute la rencontre. Ouais, bien sûr. C'était un match très difficile pour nous aujourd'hui, dans le sens où on a subi tout au long du match. Et en première mi-temps, je pense qu'on fait ce hold-up là où on a une seule occasion et on la met. Et puis par la suite, comme en début de match, on se bat. On a un blessé, moi je rentre, j'arrive à mettre le 0-2. L'action qui suit, on prend un penalty et ça devient 1-2. Donc du coup, on doit continuer à se battre. Mais comme le coach a dit, c'est la victoire de toute une équipe. On a une semaine difficile avec 3 matchs. Et là aujourd'hui, c'était vraiment une victoire avec la manière. Justement, la manière, la tactique qui était demandée par votre coach aujourd'hui, quelle était-elle? Vous vous attendiez à un assaut de bout en bout du Beerschot? Pas exactement, mais on savait que ça allait être un match difficile dans le sens où on a eu 3 matchs cette semaine où physiquement on allait devoir piocher un peu dans nos réserves, autant que pour nous, autant que pour le Beerschot. Et voilà, hein, c'est vraiment le caractère qu'il a remporté aujourd'hui. Et voilà, je suis super content pour l'équipe, super content pour moi-même parce que j'ai pu contribuer à cette victoire avec un but. Et voilà, c'est de bonne augure pour la suite. 9 points d'avance sur le Beerschot. Avez-vous écarté un candidat à la tranche ce soir? Après, tout est possible, hein, mais c'est clair qu'en marquant 9 points d'avance, ça fait une bonne différence. Et je pense que ouais, c'est clair que c'est un peu ça va être un peu difficile pour le Beerschot de nous rattraper. Ouais. Merci Yanis. Tom van Iften, vertel eens hoe deugddoend is deze overwinning voor OHL en voor jou persoonlijk? Heel deugddoende zege denk ik. Hè. Voor mezelf sowieso als je tegen Explog speelt, dat wil je liever dan winnen. En voor de ploeg nog belangrijker. Ik denk dat we een moeilijke match hebben gehad. Met name de tweede helft. Van de eerste helft op zich stond het goed. We vonden ze niet echt de oplossing. Konden een paar keer prikken. En de tweede helft bleef dat een beetje te lang uit. En moesten we serieus terug. Maar goed, als je ziet met op welke manier we het gedaan hebben. Denk deze week 120 minuten in de benen, heel veel gegeven. En vandaag, chapeau. Met een minimum aan kansen, een maximum aan punten. Ja, tuurlijk. Je weet, Beerschot eist de bal op, wil voetballen. Maar op het einde na 90 minuten is het belangrijkste wat er op het scorebord staat, denk ik. En hier komen winnen op deze manier doet wel deugd. Jij met een assist ook, een prachtige bal vond ik het op Mathieu Maartens. Ja, Thieu, toen ik hem kreeg zag ik Thieu vertrekken. En moet je ook een beetje geluk hebben dat hij juist goed valt, denk ik. Pak hem goed mee. Ik denk aan 2 tijden, want ik dacht de eerste fase pakt Mike hem. Ik dacht het is niet waar, het is voorbij, maar dan zag ik hem toch in het netje liggen. Dat doet deugd. Je was zeer gemotiveerd, denk ik. Je zat overal tussen ook. Misschien wel je beste wedstrijd bij OHL tot nu toe? Ja, dat kan, maar ik denk dat dat niet alleen de credits naar mij gaan. Ik denk als je ziet, wat ik daarnet ook al zei, hoe we vandaag voor elkaar gevochten hebben, daar staan we voor. Ik denk dat we aan de bal iets meer konden getoond hebben misschien. Anderzijds is dat misschien ook de verdienste van Beerschot. Maar als je ziet hoe we het voor elkaar opgenomen hebben, daar kunnen we denk ik ver mee komen. 19 punten, 2 punten voor op Union. De rest volgt een beetje verder op. Nog altijd op het spoor voor de eerste periodetitel. Ja, inderdaad, maar ik denk dat u het zelf ook weet dat het nog een hele lange weg is. Hè. Ik denk, we hebben volgende week een verplaatsing naar Roeselare en dan denk je dat wordt gemakkelijk, maar je weet even goed als ik dat dat een heel lastige wordt. En het zal week na week zijn dat je top gaat moeten zijn en dat we die punten moeten blijven pakken. Ondanks het feit dat het Roeselare is, nadien Loker, Lommel, de ploegen onderaan, dan kunnen jullie echt het verschil maken, de kloof? Ja, inderdaad, maar iedere week, denk volgende week, als ik me niet vergis, is Westerlo-Virton. Die kunnen week onderling punten laten liggen. Dus ik denk dat je vooral zelf punten moet pakken en dan daarachter kan je kijken wat de rest doet. Vincent Vraar, hoe zou je deze zege omschrijven? Als een heel belangrijke. Dat is waar. Het was met bloed, zweet en tranen wel, hè? Want jullie hebben ook wel afgezien, zeker op het einde van de wedstrijd. Ja, absoluut. Ik denk eigenlijk de volledige tweede helft hebben we geen controle gehad. Ik vond dat we in de eerste helft wel de controle over de wedstrijd hadden. We stonden vrij goed in blok. Vond Beerschot wel iets scherper, een aantal dreigingen in de 16. Maar ik denk dat we over de volledige 90 minuten heel scherp verdedigd hebben in onze eigen 16 meter. En dat is toch een pluim voor de verdediging en keeper. En een paar goede counters. En dat heet dan efficiëntie en dat is zo belangrijk in voetbal. Ja, goed. En als je het 1 keer doet of 2 keer kan het geluk genoemd worden. Maar als het een aantal keer gebeurt, dan is het een kwaliteit. En dat is iets wat we bezitten. Alleen we moeten ook in de andere fases van het spel op een hoger niveau presteren. Klein dompertje op de wedstrijd natuurlijk, de rode kaart voor Henri, die jullie de volgende wedstrijd toch gaan moeten missen.
Ja, inderdaad. Hè. Ik denk op het moment dat je die 2-0 binnenduwt, dan moet die wedstrijd gespeeld worden of gespeeld zijn. En dan krijgen we een minuut later een strafschop tegen en dan een rode kaart. En zo breng je jezelf nog in de problemen waar het onnodig is. Hè. Dus ik ben helemaal niet tevreden uiteraard over de manier waarop die rode kaart valt. We laten ons meeslepen in frustratie en dan pakken we direct daarna een tweede gele kaart. En dat is onnodig. Wat vond jij van die rode kaart? Volgens de nieuwe reglementen zal het wel terecht zijn, zeker? Nee, ja goed, ik stond erbij. Het was de tweede gele was zeker een fout en de eerste is een frustratie van Thomas en ik denk dat dat ook terecht was. Met 19 punten blijven jullie op kop, goed op weg naar die eerste periodetitel. Zeker gezien de volgende tegenstanders. Dat zijn allemaal ploegen van onderaan. Roeselare, Lokeren, Lommel. Ja, oké, maar nogmaals, 1B zit het allemaal zo kort bij elkaar. Vorige week was het ook bloed, zweet en tranen in een thuiswedstrijd tegen Lommel. Lokeren is voor mij absoluut geen staartploeg. Het is een ploeg die daar door omstandigheden verzeild is geraakt, maar hoger zal eindigen dan ze nu staan. En we moeten elke week scherp zijn, maar dit is een heel belangrijke overwinning. Ja. Volgende is de thuiswedstrijd. Wat verlang je? Alweer 3 punten natuurlijk. Ja, we spelen enkel matchen om te winnen, hè, dat is duidelijk.